Wat een prachtige winterdag wordt met zinnen, maar ik mooi bewolking. En natuurlijk die koude wind uit het noordoosten en het oostenwaai. En die wind duurt voorlopig oostelijk en dat betekent koud, dat betekent frost, joen en vannacht. Vrij helder waar. En temperaturen noemen bij de min 6 graden op Duiloon min 4. En dat is lichte ontmatige, op de meeste plekken matige frost. Het zou samen op plekken min zomerwerken. En dan komt er weer wat ijs in de vjetten en op de ijsbaan te lissen. De wind vannacht zwak of matig uit oost tot noordoostwaai. Morgen dag, al was een dag met nog meer zinnen als joet. En een dag met temperaturen onder 0 dag op de meeste plekken. Min 1 op het verste loon, om het bij de 0 graden hinnen op de eiloon. En de zinnen is er volop bij, ik zei het al. En de wind is er ook nog altijd bij uit het oosten en het noordoostenwaai. Die is matig, krijgt 304 in het kustgebied. En dan zetten we terug naar morgen de nacht. Dat wordt een nog wat koudere nacht, maar min 6, min 7, misschien wel min 8 graden. Matige frost. En dan zoen je zeggen, nou, nu moeten we gaan strijden kennen. Nou ja, het weekend. Het fruitsjoch dus. Sneeuw en sneeuw. 2 dagen met een temperatuur die uit op 0 graden uitkomt. 1 of 2 graden in de plus op sneeuw. 2 of 3 graden in de plus op sneeuw. Maar in de nacht nog altijd een lichte frost. En het blijft droog, dat is ik positief. En manje hebben ik al over een dag mee een temperatuur wat boven 0 uur dag en lichte frost in de nacht. En ze blijft het nog even winter. We maken morgen maar weer even in het waarsje.